Mekasu. Hallo mensen, mijn kut en nieuwe video van jullie Advanced Warfare Comeback Team Deathmatch. Ik heb er zin in. Hopelijk hebben jullie er ook zin in, want ja, ik ga vandaag rushen met de ASM1. Gewoon op deze map, dus echt de rushmap. Dan kan je niet echt campen. Ja, het kan wel als je diehard camper bent. Maar ik ga gewoon proberen te rushen. En soms, ja, ik hoop ook dat ik streaks haal. Met de Slayclass ASM1 competent. Ik wil heel graag de speakers zien en de Obsidian Steed. En de rest in peace, maar die heb ik nog steeds niet. Want ik heb niet zo heel veel geluk. Dus hopelijk heb ik hem binnenkort. En dan zal ik misschien ook wel een keertje een gameplay erover maken. Laat ook achter in de reacties of jullie dit soort gameplays leuk vinden. Want dan weet ik dat. Ik was eigenlijk al te laat om naar binnen te rushen. Maar ik heb gelukkig wel een kill. Altijd als je hier op het begin heen gaat. Met altijd iemand, ja dat dacht ik al. Maar jij bent gerekt. Ik ga gewoon zorgen dat ik dit hier houd. En eigenlijk moet mijn teammate... Oh, hij kijkt die kant, ik kijk wel de achterkant. Oh, precies op tijd. Ik had weer precies op tijd geluk, yes. 3-0. Hoe heet je dat wapen? Breakneck? Ik ga gewoon zorgen hoog killstreak te halen. Ik zit nou al op een 5-streak, dus... Ik hoef er nog maar 3 kills voor mijn system mag. Ik ga meestal op het begin goed en daarna niet zo heel goed. Maar ja, hopelijk gaat het nu wel goed. Als ik gewoon nu nog 1 kill haal, ben ik helemaal blij. Hoppa. System Mac. Weet dat ding. UAV. Dus. Dan ga ik gewoon mensen skillen. Dan ga ik ze rekken. Alleen maar 80 punten voor mijn warbird, dus ik blijf denk ik even campen in een hoekje. Dus, want als mijn teammates in deze tijd tot kills maken, wat nou niet echt lukt, dus ik moet denk ik zelf kills gaan maken, dan krijg ik zeg maar mijn warbird. Ik ga even hier inmikken. Zo, ik moet, ja hem kon ik niet killen. Ik moet gewoon zorgen dat ik een warbird heb. Hoppa, die heb ik ook, mooi. Dat zijn dingen die ik eigenlijk niet moet doen, maar ik heb nou een merciless. Zodat trouwens deze tegen deze enemies. Ik heb nou al 12 streak. Het gaat best wel goed. Eens even kijken of ik nog meer enemies kan vinden. Hopelijk dieven ze niet, want dat is ook weer zo leuk. Ah. Ja, ik heb in ieder geval weer een kill erbij met mijn warbird. Nu moet ik even wel wat voorzichtiger gaan spelen als ik een... ik op wil bouwen. Rennen, rootless. 15-0 is dat. Dus ik hoop dat ik misschien nog een 30 streak aan visjes. Of een DNA-bom. DNA-bom zal misschien nog wel heel erg moeilijk zijn. Maar dan moet ik wel wat meer gaan rennen, zeg maar. Want het is team deathmatch en dan kan het niet altijd of niet zo makkelijk. Nou heb ik. Nou, 16-0. Beetje gespannen. Huh? Waar ben jij? Oh daar. Wat? Die kill had ik eigenlijk al moeten hebben. Kom op, geef me die kills. Gimme. 16-0. Ah, rekt. Haha. Nog maar 3 enemies, natuurlijk. Als ik op een hoog streak zit, lieve enemies. Gaan we mooi even een system maken. Je kan nu ook horen of ze dichtbij je zijn. Voor mij. Ja, dat hoorde ik door de muur. UAV, oké. Laat ik maar op hem afgaan. Huh? Oké, okay, warbird. Kom op, ga voor die visjes, Olaf. 20-0. Kom op. Je kan dit, ik weet het.
moet het even doen. Bijna 60 kills in totaal, dus... Nu ga ik wel meer rennen hoor. Ah, dit wordt denk ik geen visjes meer, maar ja. Ik moet dat nog proberen. Oh, dat wordt rennen, dat wordt rennen. 23, ik wil wel voor die 25. Jongen, gun mij dan die kill, teammate. Nog steeds 23. Wat, geef me dan de kill? Moet ik nou nog... Ja, jammer dan. Ik moest gewoon naar die enemies gaan zoeken, want ze kwamen niet naar mij. Nou moet die met skills, want het gaat tot 75. Ik kan er niet heel veel aan doen. Ik heb ze nou ook 24 omheen. Jammer voor die streak. Wel altijd zo, als ik op een hoge streak zit, dan... hoe heet dat dan liever de... Ah, wat? Ik dacht dat hij dood was. Maar ja, altijd wel als ik op een hoog streak zit, dan lieve enemies, dat is wel erg jammer. Ja. Ging ik net weer dood, door bullshit, omdat ik dacht dat hij dood was. Oh mijn god. Ik heb zo'n geluk. Net, wat? Ik was om die hoek. Nu ga ik gewoon no life rushen. Of nou, no life. Wow. Lekker aim. 26 om 3, laat me de laatste kill van maken. Dan zie je mijn epische killcam. Ik denk dat die wel iemand zit. Yep. Hoppa. Dat was de final killcam. Zag je misschien mijn warrior kunsten. Echt jammer dat ik niet die streak kon voortzetten. Omdat het bijna voorbij was. Maar hier ook get warriored. Ja, 27 om 3. Mijn eindscore. En mijn scuff jump acties. Ja, zeg bedankt voor het kijken, niet om en te liken en zo. Laat ook in de reacties of je meer van dit soort hoge scoring dingen misschien wel wilt. 27 om 3. Ja, bedankt voor het kijken en ja, doei.